volgden Bilal, Rayan, Nora en Fayet uit het Imelda-instituut in Molenbeek in hun laatste jaar middelbare school. Ze geven hun visie op geloof en relaties, de invloed van corona op hun dagelijks leven en delen hun dromen met hun klasgenoten. Mensen die altijd alleen zijn, die geen vrienden zijn, zijn niet gelukkig. Er zijn gelovigen die slechte personen zijn. Er zijn er mensen die in niks niet geloven, maar ze hebben een hart van in goud. Corona verpest alles. We blikken terug op de strafste momenten van het laatste jaar. Als je de borstpas uitvoert, doe je een stap naar voren. Geen boogje, hè? Een borstpas, Bilal. En zet je voet naar voren. Oh. Bilal, rustig. Die reactie was niet nodig, hè? Maar mevrouw... Ik weet dat je kwaad bent. Gaat dat niet met je vinger? Nee, dat gaat niet, mevrouw. Oké. Ziet je deze hele vlees, mevrouw? Ik heb die Ja, rustig, Bilal. Ik ben iemand die nooit kwaad wordt. Hè. Dat is echt raar dat ik kwaad of boos ga worden. Wat denk je dat oud is om een kind te krijgen? 30. Boven 30 is oud. Je zijn 28, mevrouw. 28, 26, dat is goed om een kind te hebben. Het gaat niet om te laat of te vroeg. Ja. Dat is ook je mentaliteit. Ja. Hoe je bent, ben je matuur genoeg? Maak kinderen als je echt een financiële situatie hebt. Maar kinderen maken en dan kinderen mogen niet alle speelgoeden dat ze willen hebben, alles s'il vous plaît. Is er iemand die zegt, ik heb echt een droom? Ja, mijn droom is mevrouw, ik moet die bereiken. Hè. De luchtverkeersleider moet ik daar echt... Ja, ik moet daar echt heel hard werken. Hè. Dat is niet gemakkelijk, maar ik ga mijn best doen. Dus jouw droom wordt misschien wel werkelijkheid? Inshallah, kom maar. Voor mij dromen zijn wanneer je in je bed ligt om 10 uur. Dan ben je aan het dromen. Ja, dromen blijft in jouw bed. Eén keer dat je uit jouw bed bent, zijn er geen dromen meer. Voor mij, ik heb doelen, dus doelen die ik moet bereiken. De toren. Ik weet niet, als ik die toren zie, ik word direct Ik heb zo wat rare gevoelens. Als ik in Marokko ben gebleven, ging ik andere dromen hebben, denk ik. Ik weet niet. Mijn ouders zeggen, doe wat je wilt. Gewoon heb een goede toekomst. Ze gaan dat niet doen, maar bon. Je ziet dat in hun ogen dat ze trots zijn op jou. Als iedereen op zijn kant kijkt, dan is er geen kant. Zo positie. Ik denk dat vriendschap echt iets belangrijks in je leven is, want iemand kan niet alleen blijven. Mensen die altijd alleen zijn, die geen vrienden zijn, zijn niet gelukkig. Het is belangrijk als mens om contact te hebben met andere mensen, te spreken. Doe dat. Ik vind het moeilijk nu, want ik ervaar het wel dat mijn jeugd echt op een stop is gezet. Er is altijd zoiets, ja, en corona. Ik heb die een woord nooit zo gehad. Echt waar. Eigenlijk we zitten in een gevangenis, maar nog vrij. Mijn routine is echt verpest. Hè. Niks doen, de hele dag thuis blijven. Online les volgen, later, kei later. Gaan slapen en kei later opstaan. Corona verpest alles. Ik heb pas de vie. Ik heb gewoon een Walking Dead. Ik vind het belangrijk om alleen mijn vrijheid te hebben, want ik hou niet van mensen die me gaan zeggen van jij mag dat niet doen, want als je mij vertelt dat ik iets mag niet doen, zal ik dat willen doen. Ik heb fier. Om zo jong te zijn en niet onze jeugd normaal kunnen leven, dat is echt moeilijk voor ons. Er zijn wel toch momenten gekomen waar ik me niet zo goed voelde, omdat ik me afvraagde van wat doe ik hier op aarde. Enfin, wat is mijn mening hier in deze wereld? Si je t'énerve à ce point-là, dis-moi pourquoi t'es ami avec moi. Si je t'énerve par moment, mais... Ah, parce qu'une fois que tu m'énerves, on doit plus être amis, genre dans tes amitiés. Mais jamais tu me l'as dit. Si un truc t'énerve, il faut me le dire. Et pourquoi tu me l'as pas dit hier? Mais je t'ai dit hier, je t'ai dit tu me saoules. Mais moi aussi je t'ai dit tu me saoules. Mais voilà, c'était ça. On parlait de quoi juste avant? Voor mij, een vriend, dat is iemand op wie je kan rekenen. Het is iemand die je kan vertrouwen
en die eerlijk tegen jou is. Dus wanneer je iets fout doet of je niet juist bent met iets, dan zegt hij die wel, hé, kalmeer u. Of gewoon, ja, die helpt je om beter te worden en zo. Wanneer een mevrouw, 6 uur aan het werk is met andere mannen enzovoort, en je zit haar alleen maar 3 uur enzovoort, en daarnaast gaan jullie slapen, dan is het niet meer jouw vrouw, dat is de vrouw van haar collega. Zit je dat, mevrouw? Nee. En als je gaat werken bijvoorbeeld met andere vrouwen, ben jij dan de man van die vrouwen? Maar wie zegt ik nu dat ik met andere vrouwen ga werken? Voor mij, jouw vrouw is uw schat, uw trésor. Dus ze mag niet met iedereen gemengd worden. Misschien zijn er mannen die andere ideeën gaan hebben. Ik ben een man en ik weet dat over wat ik spreek. Ik denk dat de vrouw van vandaag die studeert niet om thuis te blijven. Ze moet onafhankelijk zijn. Ze moet niet wachten tot de man thuis komt en geld spreekt. Het gaat het moment zijn dat ze zelf gaat beslissen bijvoorbeeld om thuis te blijven. Want eens dat je aan kinderen komt, wie gaat met de kinderen blijven? Pourquoi est-ce que waarom? Nederland. Wanneer je gaat werken, waarom zou je geen tijd hebben voor kinderen? Er is geen positie waar je moet zeggen de vrouw moet daar en de man moet daar. Iedereen is gelijk. Voor mij mag de vrouw werken als ze studies doet en al. Dat is voordat zij zelfstandig kan zijn, dat zij werkt. Maar dan vind ik toch nog dat een vrouw een andere soort verantwoordelijkheid heeft thuis. Dat betekent niet als man dat je niks niet moet doen. Als je een kind wilt, moet je er ook voor zorgen. Maar als ik bijvoorbeeld tot 's avonds laat werk, dan wil ik wel graag thuiskomen met eten aan tafel. Stel je eens voor, je wordt verliefd op een vrouw en je neemt haar. En stel je voor, die vrouw wil werken, ze wil werken. Wie zegt liefde? Wie zegt u, ik ga verliefd trouwen? Ik hoop het voor u. Ik wens het u toe, Bilal. Mevrouw, dat is toch niet verplicht? Nee, dat is niet verplicht. Ik wens het u toe. Mijn ouders waren tegen het feit dat ik bokste toen ik klein was, omdat ze vonden dat het een jongenssport was. Ik had het een beetje moeilijk met mijn vader. Hij wou echt niet dat ik ging boksen. Maar op een moment heb ik gezegd, papa, ik ga boksen. En punt. En nu mag ik boksen van hem. We zijn in de 21ste eeuw. Meisjes kunnen nu ook vechten. Meisjes hebben ook hun eigen karakter. Vrouwen zijn sterk. Vrouwen zijn sterker dan mannen zelfs. Een vers uit de Koran. Dat is Lakum dinukum waliyadin. Allah duidelijk, ja. Vertaling Bilal alsjeblieft. Ja, lakum dinukum waliyadin. Ik heb mijn religie en jullie ook de jou. Ik geloof dat er een leven na de dood is en dat er een hel en een paradijs gaat zijn. Dus ik hoop dat mijn vrienden die niet gelovig zijn of die niks doen van hun leven of niet bidden, dat ze hun weg gaan vinden. Je moet niet per se in God geloven om een goede persoon te zijn, maar ik denk dat in God geloven u helpt om beter te zijn. Er zijn gelovigen die slechte personen zijn. En er zijn er mensen die in niks niet geloven, maar ze hebben een hart in goud. Zodat jij van binnen bent, dat is wat een goede persoon kan zijn. Veel mensen doen eigenlijk dit fout. Je moet niet een kind uit de wereld zetten en denken of willen dat hij hetzelfde als jou zal zijn. Maar dat is niet alleen van onze religie, maar ik vind dat iedereen eerst moet leren over iets voordat ze een eigen mening mogen hebben daarover. Ja. Het is al 2 jaar dat ik niet meer zo ver naar buiten ga. Enfin, niet met mijn vrienden. Dat is omdat hij een vriendin heeft. Ja, voilà. Hij is verliefd. Hij is verliefd. Ja, wat 3 jaar, ja. Elke dag, maar letterlijk elke dag werden wij gecontroleerd en op een duur word jij dat beu als jongen. Maar nu, ça va, ik heb geen enkele controle meer. En daar voelt je wel verschil aan. Dus dat is echt zo'n opluchting, snap je? Ik ben dankbaar voor wat ik hier heb geleerd. Hè. Dat is een goede tijd, snap je? Vooral als een jonger, dat is leuk is, een beetje kat ophouden, maar je moet ook je limieten kennen, sowieso. Maar ik vind dat je pagina moet overslaan en iets nieuws beginnen en beter beginnen te leven, snap je?